Ik ben door de voormalige president toen de tijd benoemd tot districtscommissaris en ik ben begonnen op het commissariaat Zuidwest. Ik moet ook nog in die periode de secretaris Treudeman, die mij ook daar heeft ondersteund toen, ook nog bedanken voor al zijn kennis en wat hij mij heeft gegeven. Maar ik ga met een gerust hart weg. Waarom? Ik heb altijd met liefde gewerkt, met geheel mijn hart. Het is me niet altijd, mijn openheid en mijn eerlijkheid is me niet altijd in dank afgenomen. Maar dat laat ik. Het is voorbij. Ik heb het hoofdstuk afgesloten. En ik loop met opgeheven hoofd verder. Kijken wat, zoals men zou zeggen, Sagado naga de bigiwang abgimi. Dankjewel. Ik ben nieuw in de bestuursdienst, klopt. Hij heeft me ook voorgesteld aan collega, de districtsadministrateur. En hij heeft me uitgelegd, behalve dat ik haar overneem en overig personeel, dat het goed vertoeven zal zijn hier. En dat vind ik een belangrijk uitgangspunt. Er is veel gezegd geworden over dit commissariaat. Ik kom hier vandaag vol vertrouwen, met alle respect, zal ik mij dienstbaar op gaan stellen om samen met u het werk voort te zetten. Het werk dat ik over zal nemen van scheidende districtscommissaris Nerkes. En dat ik met alle geduld, oprechtheid, naar eer en geweten zal uitoefenen. Ik sta open voor een goede samenwerking. Ik heb de wijsheid immers ook niet in pacht. Ik ben leergierig. Wijst u me de weg en wij zullen het samen gaan doen. Samen om van ons land een mooi land te maken. Waar het goed vertoeven is. Een land waar de vertrouwen is. Een land dat we samen gaan opbouwen naar grotere hoogte. Immers, wij houden allen van Suriname. En dat moet ons binden. Op weg naar betere tijden. Ik wil bij deze ook de president bedanken. En de totale regering voor het vertrouwen dat zij in mij hebben gelegd. En ik zal dat vertrouwen nimmer en te nooit schaden. Met recht en wet zal ik samen met u en alle structuren in alle resorten meenemen in het beleid dat ons voorgedragen is geworden door de regering van Suriname. Immers, wij zijn een werkarm van de regering. Dus wij hebben te gehoorzamen aan de grondwet en aan de regering. Zo is het en zo zal het ook zijn.